Ik ging vandaag thuiswerken en je weet goed genoeg waarom. Dus dit kan maar beter echt belangrijk zijn. Kijk eens naar mijn laptop. Lars, ik weet het van u en Veronique en dit is nog maar het begin. Wat is dit? Je hebt dat mailtje dus niet gekregen. Nee, van wie komt dit? Geen idee. Bij IT konden ze me ook niet helpen. Heb jij dit aan de mannen van IT laten? Tuurlijk niet, gewoon wat polsen. Maar blijkbaar valt zo'n Gmail-adres niet te traceren, dus... Echt, godverdomme, Lars. Jij bent veel te onvoorzichtig geweest. Sorry? Ja, wat? Te pas en te onpas hier op kantoor. Volgens mij waren we met z'n tweeën. Ik wou ermee stoppen. Jij bent doorgegaan. Ah, het is niet ineens mijn schuld. Jij deed dat zo tegen je goesting. Wat als Matthias zo'n mail krijgt? Volgens mij is het dan niet wat die afzender wil. Ah nee, hij dreigt er anders wel mee. Dit is nog maar het begin. Het is heel duidelijk dat hij mij wil chanteren. Laten we kalm blijven en nadenken. Allee, wie weet allemaal van ons? Oh, Rudy, maar die gaat toch zo geen mail schrijven? Peter? Mieke heeft een vermoeden. Amélie? Die ruzie had met haar. Die zou zoiets nooit doen. Het is Marie. Tuurlijk, Marie. Daarom insinueerde ze dat ik u niet kan loslaten. Marie, die weet niet van ons. Denkt jij? Waarom heeft ze dan zoiets gezegd? Dat is helemaal haar stijl niet. Nee? Ze heeft anders wel het inspectierapport van Blokman laten vervalsen. Dat mens is niet te vertrouwen.